Ja, meisken, daar binnen we weer vanuit Kolm. Doch het voor die dwarp. Jongen. Ja, applaus allereer. En natuurlijk ik de meesten thuis welkom bij deze tweede keer hier vanuit Kolm. Ja, de honden blaffen je mooi. We binnen natuurlijk benijd wat die Kolmer kot is, Joet. Kolmer kot, kom eens even bij mij. Kolmer kot, ja, we hebben het. Het is een man. Dat is bij sommigen net helemaal goed doorkomen, maar het is een man. En deze Kolmer kot, die is ik bekend van de radio. Nou, dan komt nou de volgende vraag, Kolmer kot. Ben je een zanger? Ja. Ja, hij zei het is een zanger. En dat is lekker. Dan komen we tenminste best een beetje op het meet van zijn beroep. En ben je geboren in Kolm? Ja. Ik nog geboren in Kolm. Nou meesten, nou weet je met zeker haast wel, hè? En www.apk.kolmerkat.nl en daar moet alle e-mails heen en wij verwachten je een hele protte. Ja, nou meesten, hartstikke bedankt Kolmerkat en doe zorg wel even voor het applaus. We terug. Mooi, het volgende onderdeel. Op zo'n 20 april hebben we in de tent het playback gebeuren voor de legere squallen. Een fantastisch iets. En op de squallen hebben ik de voorondershand. Op een Prins Bernhard squallen wieden er 16 mensen die maaien er 16. En won het Lady Gaga Chantal Koops.
Hartstikke mooi. Geweldig, meisken. Wat een sfeer. En dat zei jong, wat een talent hier in Kolm. En dat kun je maar ik zie 27 april in de feesttent. Ja, en dan gaan we nou even naar een van de kappers van Kolm, want er wordt wat oorpraten in die kapperszaken, jongens. We zullen eens even luisteren wat er nou weer te vertellen is. Nou, dat werd ook tijd stond naar de kapperdienst, of niet? Nou, daar merk je ook. Dat heeft er wel in de gaten gaten niet. niet. Zit er het uur zo droog, het lijkt wel stroom aan. Ja, nou, daar heeft de verf in gooien, dus daar kan ik niks aan Van doen. mij is het een keer een typje, maar Ja, dat zal wel, het ja. liep wel een toneelstukje. Maar Ja. over toneel gesproken, Ja. Doos is ook bij toneel, of niet? Ja, al 26 jaar, ja. Oké, en Ja. wat voor rol speelt ze meestal? Nou, hele vreemde rollen vaak, hoor. Ja, altijd hele aparte rollen, ja. Ja, Of- meestal... Maar we hebben dit jaar hebben we dus feest, want we bestaan 35 jaar, dus dat is ook niet niks. Oké. Ja, we En hebben dan hebben feest. we dat feest? Nou, dat hebben we in Dakkenbenij Zielen, in het kunstcafé De Driem. Ja, Oh, daar wat hebben we leuk, feest. ja. Ja, dat wordt prachtig, hoor. Dat wordt Daar heel moet laat wel op. natuurlijk, Ja, dat natuurlijk. wordt weer heel laat, daar moeten we wel op rekenen. Mooi. Misschien gaan we met de boot weer om, want er zit boot, we kunnen varen daar natuurlijk. hè? Ja, dat kan alle jaar. Prachtig. Ja, mooi jongen. Nou, wat is het met die pruik, jongen? Wat doet u met die pruik hier? Nou, schön. Dat houdt in van we hebben de APK-dagen weer, de Ja. KMK-dagen. Ja. En die beginnen de 23e. En dan hebben we de 27e hebben we dus een playback show. Oh. En daar speelt die pruik dus een hele prominente rol in. Oh, Maar als dat zien wisten, dan zou ik zeggen, van, dan moet je gewoon komen. ja, nou dat doen we altijd. tuurlijk. Oké. Alle jaar. Ja, en dat jaar niet hem dus goed. Dan moet je maar komen. Kom naar Kolm tijdens de feestweek 27e, 27 april. En dan hebben we het grote gebeuren in de tent voor alle basiskwallen in Kolmelaan. En dan nou, een oor talent hier in Kolm. Regine, met haar blokfluit. Hey, jongens, wat gebeurt er nou? Je verknallen die hele act van het vanken. Samen een hoen, hier op het toneel. Jongen, ben je er een baas bij? Ben jij de baas? Ja, je moet er wel verzwaren dat die hond eten krijgt vandaan. Ja, ze is gek op worst. Ja, ik zei al, waarom moet er nou worst uit die koel komen? Nou, ja, dan zul je het wel. Regine. Nou, ik zal jullie vertellen, Vanke, daar moest een optreden hebben in de Kollen, maar de Kollemerjong en dan moest ook blokfluit spelen. Maar hartstikke mooi dient. En dan gaan we nou naar het filmpje. Goedemorgen, we zijn hier op de camping Uit en Thuis in Kolm. We zullen vandaag de watersport en de recreatie eens even belichten. Hallo Ellie. Ah, Daar ben je al. is dat er ook al? Ja. Nou, Goeie. geweldig, hoe is het? Best. Mooi. We willen hier eens even een YouTube film zetten. Hoe is dat? Dat treft, dat is prima. Mooi. Ik ga de koffie kleden. Hoe is hier op camping? Hebben we drukte? Nou, momenteel is het rustig, maar in de simmer hebben we een vrij goede bezetting. Mooi. Ja. En dan kunnen mensen nog wat bekijken in de omgeving hier. Is hier wat te zien? Hier is zo vol te zien, jongen. Wij zitten mooi centraal van Noordoost-Friesland. Ja. Ik bedoel, het is een prachtige uitgang voor het Blauwersmeergebied, de wouden die te fietsen. Ja. De knooppuntenroutes hebben hier aan je. Hoe is het met de watersport hier? Watersport, dat is echt super. Ze kun je al je vanuit de veert beginnen. Oké. Dan lijkt het mij wel leuk dat we nu naar de jachthaven en naar de passantenhaven gaan. En eens even zien hoe het er daar in loopt. Goedemorgen, ja. Zet van de zondag genieten, jongen. Hoi, Wetters. Ja jongen, het is hier prachtig. Ik zit hier van de zondag genieten, de jachthaven, het is hier schitterend. Ik zat hier, ik zag een grote bord hangen. Wat is dat, Wetters? Een nieuw havengebouw, jongen. Met sanitaire voorzieningen. Alsjeblieft. Ja, we willen de zaak hier netjes houden. Hè. Even opknappen dan. Even opknappen. Nog de zij is opknappen. Ik moest even metkomen naar mijn buurman. Die is ook aan het opknappen. Wat is die met het opknappen? Ja, dat zien we dan wel even. Een verrassing. Morgen, Theo. Goedemorgen. En wij gaan warm met mij. Kan je even vertellen wat dit is? Ja, dit is een
Of dit mag wel een auto worden. Dit mag nou worden. Ja, dit is een Peugeot 201, die terug. Zo'n orde, hè? Ja. En ja, daar zijn we mee bezig om die weer in orde staat te herstellen. Ja, knap werk. Ja, er zit heel wat werk om. Jongen, je had even jongen. Ja, oké. Die had je nog jongens, jongen. Waar zijn we net Maansplein? Ja, we willen zijn een bal, hè? Hier zijn we terrasje? Ja, een terrasje. Ik pak het terras. Heel hartstikke bedankt. Ja. Voor zeggen lang. Ja, oké. Hoi. Hoi. Ja, meesten, en dan ben we al ver. Want ja, na de onderbouw, wat krijgen we dan? Natuurlijk de bovenbouw van de Prins Bernhardskwalle. En dat deed ik een stuk of 10 hoe mooi. Maar ze hebben won, Bindert ziet ze, Henk en Wiets en Menne. Hier komen ze, Jason Derulo. In my head. Everybody's looking for love. Oh, ain't that the reason you're at this club? Oh, you ain't gon' find a date with him. No, I got a better solution for you, girl. Oh, just leave with me now. Say the word and we'll go. I'll be your teacher. I'll show you the ropes. You'll see a side of love you never known. I can see it going down, going down. My head, I see you all over me. My head, you fulfill my fantasy. My head, you'll be screaming no. And my head is going down. My head is going down. My head, yeah. And my head, oh yeah. Some dudes know all the right things to say. When it comes down to it, it's all just game. Yeah. Instead of talking, let me demonstrate. Yeah. Get down to business and skip for play. Just leave with me now. Say the word and we'll go. I'll be your teacher. I'll show you the ropes. You'll see a side of love you never know. I can see it going down, going down. In my head, I see you all over me. My head, you fulfill my fantasy. My head, you'll be screaming no. And my head is going down. My head is going down. My head, break it down. Come on. Let's go. You're singing to me, baby, in my head right now. She'll be screaming out when it all goes down. Just leave with me now, say the word, and we'll go. We can go. I'll be your teacher, I'll show you the ropes. You'll see a side of love you never know. I can see it going down, going down. In my head, I see you all over me. My head, you fulfill my fantasy. My head, you'll be screaming no. My head is going down. My head is going down. My head, I see you all over me. My head, you fulfill my fantasy. My head, you'll be screaming no. My head is going down. My head is going down. My head. Jongen, applaus, applaus, applaus. Wat een geweldig optreden. Henk Bindert ziet zijn Wietsemenne. En dan even terug naar wat Lietser. Een prachtig gedicht. Lietse Jan, Agaat de Boer. Lietse Jan, wie wat ondogens. En hij helle op een dij uit zijn heite spiekerbakje alle blauwkopspiekers wij. Met die spiekers in de bossen gong hij naar de streetwijta. Bij het fietspaadgongers zitten, daar wo hij een grapje had. Alle blauwkopspiekers zette hij op het fietspaad op een kop en er stien op een rietje
30 puntjes, mooi recht op. Doe gong Jan tevreden zitten, efter het haagje in het loon. Als er aan de fiets komt, dochter, had die fijn een lekker baan. Jan, roep mem, kom hier eens, jongen, maast de nije klingen on haar. En dan maakt mij heid en omke op een fiets naar Beppeta. Jan wie blied, en samen wie hij skin en krees in de snijske kleen. En doe zegerheid en die al mij de fiets bij het stekje steen. En hoe raar als het toebeteerde, hij hem, denk ik, lang al red. Heid die riet krekt terug de speakers. En meer vertel ik net. Jongen, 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 wat een geweldig. Jan, en dit gedicht is Toos Kreun, hè? Ja, nou, hartstikke mooi, jongen. Hartstikke mooi, hè? Mooi. Nou, we gaan nou even naar uw kunstenaars hierachter. Karel Sterk en Bart de Vries. En de ene die werkt in de dynamiek, in de keramiek. Dynamiek. Ja, nee, de keramiek. Karel, hoe ben je hier rond daar gekomen, jong? Ja, de dynamiek, dynamische farmen. Ja, ik ga altijd al belangstelling gewoon voor de natuurlijke farmen, organische farmen. En dat dient zich perfect in klaar om dat uit te vieren. Ik meid zit van Uitringen, zo ben ik een potje leren opbouwen in Uitringen. Zo ga ik een stapje verder, op de flow. Ik ga net een bepaald idee voor hem, maar het moet stenen wij wat gebeuren. Het moet vanuit jezelf komen. Geweldig. Meestal wil je er meer van weten. Karel Sterk even intoetsen. En dat is keramiek en je krijgt geweldig mooie dingen te zien. Ja? Succes verder. De website is iepen voor de meesten. Ah, de website is iepen. Nou, die hebben we naar de volgende. En dat is Bart de Vries. Bart de Vries. Wat ben je toch aan het doen, jongen? Stwolmaatje, hè? Stwolmaatje. Stwolmaatje? Die ken je keerpie? Oh, deze net niet? Nee, dit is voor een, dit is een opdracht. Dit is een opdracht? Ja, ik werk alleen maar in opdracht. Bart die werkt alleen nog in opdracht, jongens. Nou, dat zijn hele specialistische gevallen natuurlijk, want dit kan net Els en Ian. Maar ik vind het een prachtig gebeuren. En ik ben kwart het resultaat wel waarom, zeker net, Bart? Oh, ik denk het wel, ja. Ja? Mooi. Nou, ik zou zeggen, een protte plezier. En Bart is op heel wat rommelmarkten en zo in te zien. En ja, je weet het, jongens, op het eind van de dag, dan sluiten we aan met het Kolmer volkslied. Nou, er is een accordeonist, dat is Alle de Vries. Daniel Wijmoen gitaar en Joet als solisten Carla en Duke. Het Kolmer volkslied. Kolm, Kolm is het mooiste dorp van het land. Kolm, Kolm, de mensen wonen er op stand. Kolm, Kolm, het heeft zijn eigen taal. Wat zuiden, wat luden, die Kolmer luden, dit dorp dat is van ons. Wat zuiden, wat luden, die Kolmer luden, dit dorp dat is van ons. Kolm is het mooiste dorp van het land. Kolm, Kolm, de mensen wonen er op stand. Kolm, Kolm, het heeft zijn eigen taal. Wat zuiden, wat luden, die Kolmer luden, dit dorp dat is van ons. Wat zuiden, wat luden, die Kolmer luden, dit dorp dat is van ons. Eerst even een accordeonist pakken, kan dat? De jeugd die breekt de boeier af, ze doen het met plezier. De ouders vinden het maar gewoon, ze kunnen het vertier. De jongelui die roken stuf zo stond als een garnaal. De fietsen binnen het circuit, die leggen in het kanaal. Maar op de buiten staan er het wacht en zegt wat van dit plak. Dan staan ze als iemand op.
zingen